We gaan sowieso wat reizen en culturele dingen doen. Daar zijn we erg van gecharmeerd. Ik ga weer wat pianolessen nemen. Ik heb wat vrijwilligerswerk wat ik al opgestart ben. Dus ik ga me echt niet vervelen. Nick Geelhoed zocht dus uit naar zijn pensioen. 24 jaar lang wie hij het boegbeeld van Kabel Noord. En je er ook van gasbedrijf Noordoost-Friesland. Maar het zit erop. Vrijdag 24 juni is zijn allerlaatste werkdag. Hij zocht mij een goed gevoel waarom. Toen ik 24 jaar geleden begon, was het een heel klein bedrijf wat alleen maar televisie deed hier in de regio. Ja, en als je nu kijkt, we hebben de regio uitgebreid, we hebben internet erbij, we hebben telefonie erbij. We zijn ook behoorlijk gegroeid in het aantal mensen wat hier zijn werk kan doen. Ja, dat is hartstikke leuk om dat op deze manier achter te laten. Kabel Noord kwam in 2006 op eigen voeten te staan en is in de rin van de jaren gegroeid van 3 naar meer dan 50 medewerkers. Maar hield niet meer de klam op de onlis van een rappe internetverbinding. Een aantal medewerkers had heel lang gewerkt met Nick Geelhoed en ze kennen hem dus goed. Uniek is die soort. Letterlijk uniek. Hij is net verheven boven de meesten. Het wie een hele toegankelijke man. Bij niks zit er door altijd die hem. Ik kist saai hem binnenwandelen wat er wat is. En hij weet letterlijk van de hoed in de rand. Hij is Kabel Noord. Hij is altijd heel optimistisch en zeg maar positief ingesteld. Dus ik hou wel eens bijvoorbeeld voor de financiën en denk, dan moet ik wel eens even te kruinen. Maar dan zei hij, ja, maar hoog over. Komt het toch wel hierop neer? En ik denk, ja, verrek. Dat had dan maar zijn helikopterview toch maar even snel goed. Zijn ze zit het ik. Oername of geen oername, het spelen altijd op de achtergrond mee. Ik bij het Jedre gasbedrijf Noordoost-Friesland. In dit verband hebben we bedongen dat er zeker 5 jaar een vestiging in Dokkum is met de werkgelegenheid voor de mensen die er nu zijn gegarandeerd ook voor 5 jaar. Dus daar is wat dat betreft een erg goed resultaat geboekt. Maar wat daarna? Daarna moet je natuurlijk altijd afwachten, omdat de markt toch wel, verwachten wij, erg in beweging gaat komen. De 64-jarige Geelhoed had alle betrouwen in de toekomst van Kabel Noord. Ook nadat hij vertrokken is. Al had hij nog wel een bescheiden advies van zijn opvolger Frederik Wind. Het kabelwereldje is best hectisch, want er gebeurt iedere dag wel weer wat. En het gaat inderdaad, wat je al zei, om heel veel geld. Maar gewoon rustig blijven en je eigen ding doen en dan komt het allemaal wel goed.